Dit is de Grillo van het domein Tenuta di Giovanna uit Sicilië. Het is een co-productie tussen een Duitse en een Italiaanse familie met twee zonen, Günther en Klaus. Deze variëteit Grillo werd vroeger voor Marsala gemaakt, een beetje een zoete dessertwijn. Maar zij hebben hem opgepakt om hem als een heerlijke stille wijn te produceren. Typische dingen van Sicilië zijn natuurlijk de hitte in de zomer, 40 graden. Maar ook natuurlijk de Middellandse Zee is altijd nabij. En ook de hoogte van de wijngaarden, die variëren van 400 tot 800 meter, geven genoeg afkoeling voor de wijn. En dat zie je ook terug in de wijn. Je ziet dat ze vol zijn, geconcentreerd en ook rijpe tonen. Maar de afwisseling komt ook door de mooie zuurgraad erin. Dan krijg je een sappige wijn die perfect is voor de zomer.